hoorn. Goedemorgen. We hebben morgen onze eerste try-out. Dus vandaag is de dag dat we nog één keer alle scènes achter elkaar gaan spelen. Dan doen we een zogeheten stop-and-go. Dus vanaf het begin tot het eind er doorheen. En op het moment dat het even niet goed gaat, kunnen we even stoppen. En dan pakken we het opnieuw op. Een paar dingetjes aanpassen nog. En dan vanavond voor het eerst echt voor mensen. En we hebben hem nog niet in zijn geheel gespeeld. Dus dat wordt gezellig. Heel veel zin in. Heel spannend. Heel veel zin in. Kijk, Michiel. Hier heb ik dus ook de hele tijd heel veel zin in. Michiel gaat dus, die loopt zo constant zonder broek. Top! Als ik het niet meer weet, geen idee waar ik ben. Ik word nu gezellig. Heerlijke koude handen. Ik heb bijna geen woord meer doorgestaan, geen enkele straat aan. Je treft het godverdomme door het hele huis. Heb je nog begrepen? Of je thuis bent, kom maar uit, maar wie bedenkt te gebruiken, kent bescherm. Hij is uw allerbeste vriend, hij was de leukste man op aard. En heel dat zeg ik niet, luister naar zijn vader God, zijn woord is mij veel waard. Ik ben al 10 keer op mijn bek gegaan, want dan wil ik mijn broek uittrekken, maar dan heb ik mijn schoenen nog aan. Dus dan staan de mensen aan mijn broek te sjorren. Gisteren duwde ik een bank af en in de coulissen stonden 3 hele lieve mensen die zeiden, hij moet niet af. Ik zei, ja, hij moet wel af. En nou moest het natuurlijk niet af. Dus die logistiek, zeg maar, vind ik heel moeilijk. Het schijnt dat als je er al gewend bent, dat het allemaal hartstikke leuk is. Ik zie het ook komen. Ja. Hey, als je er even op het toneel gaat komen, En dit toneel. Maar waarschijnlijk ook niet. Vier wat een baan, de allermooiste weg te gaan van de hel naar je. Sup, bro. Dit wil toch helemaal niemand zien? Ik heb zeg maar gewoon rond zo gedaan. Ik weet het echt niet. Het is echt, de marathon is te gek. De marathon wel. Ik als vrouw, ik weet het niet. Je moet er niet aan beginnen. Als ik ineens blijf staan en denk de vrouwen hier. We hebben een beetje... Nou, hebben we stress? Ja. Ja, nou ja, ze zeggen het, maar ik eet een snoepje. Oh ja. We hebben toch ook we hebben toch een Jel? Dat heet ook... De generaal gaat zo beginnen en we hebben publiek die komt kijken en we gaan voor het eerst eigenlijk door het hele stuk heen. De zenuwen slaan in, heb je het door? We gaan er tegenaan. Binnenkort bij jullie in het theater, moet dat erbij? Vast niet. Dag!